Welkom in deze nieuwe video. Het is niet echt een moestuinleven, want ik gebruik geen zelfgegroeide groenten in deze video. Maar ik wilde dit recept heel graag met jullie delen, want wij eten dit heel graag. We gaan bananenbrood maken. Het is een recept van A Big Man's World. Ik zal dat ook eventjes linken. Door de jaren heen heb ik heel erg veel soorten bananenbrood gemaakt. En deze vindt Daniel het lekkerst. Ik ga bananenbrood maken. Oh, is een filmpje? Ja! Ik denk dat ik een foto aan het maken. Lekker? Lekker? Ja, lekker. Wat vind je van dit recept? Smerig. Oh, ik heb mijn tanden goed. Nou, je mag hem proeven als je thuis komt. Smeuig, karamellig, met bananensmaak en blauwe bessen die dan wel lekker zijn als je niet je tanden gepoetst hebt. En dat bananenbrood ga ik vandaag voordoen, hoe je dat maakt. Het is echt heel erg simpel en je kan het vegan maken. Vegan is hij ook het lekkerst. Hij kan ook glutenvrij, maar het glutenvrije meel wat ik normaal gebruik, vind ik er niet heel geschikt voor. Het wordt dan een beetje meer droog. Het leuke aan dit bananenbrood is dat het helemaal zo'n mooie, krokante, knapperige, gekarameliseerde bovenkant krijgt. En dat is dus heel lekker. Het is gewoon echt super lekker. Ik eet het als ontbijt, want waarom niet? En ook als tussendoortje. En Daniel die eet het overal, zelfs in bed. Ik begin eigenlijk altijd met de droge ingrediënten. Dit is dus 2 cups bloem met bakmeel. Daar gaat 1 cup suiker bij. Dan gaat er ook 1 zakje baksoda in. Baking soda. Volgens mij is dat calcium bicarbonaat. Dat is volgens mij een andere naam ervoor. En dat ga ik dan altijd eerst eventjes mengen. Ondertussen ben ik ook al de oven aan het voorverwarmen op 200 graden. Als je een hete luchtoven hebt, kun je hem op 180 graden zetten. Een kwart theelepel zout. En dan gaan we de natte ingrediënten erbij gooien. 2 heel erg rijpe bananen. Iets van 70 milliliter plantaardige melk. Gaat dit er gewoon bij. 112 gram kokosolie bij. Dat kan ook vegan boter zijn. 1 theelepel vanille-extract. Ik kan nog een klein beetje over. En dat is precies 1 theelepel. Super chill. Dit gaan we allemaal lekker mengen. En als je denkt, oh nee, wat blijft het droog? Dat klopt. Het is een beetje een droog deeg. Om het nog lekkerder te maken, heb ik hier dan wat blauwe bessen. Je kunt ze ook uit de vriezer gebruiken. In dit geval heb ik ze eventjes vers gehaald. Dan is de deeg nu klaar. Dan ziet het er zo uit. Gewoon normale, simpele cakevorm. Normaal zit ik altijd heel erg te hannissen met dat papier en dat netjes erin krijgen. Maar ik heb dus een trucje geleerd. Als je het verfrommelt zoals dit en het vervolgens weer uit elkaar haalt, dan kan je het veel makkelijker in je bakvorm leggen. Zo, nou, ik vind dit eigenlijk altijd het leukste om te doen. En soms heb je een nog natter deeg, waardoor je ook kan snoepen van het deeg. Maar vandaag is dat niet het geval, denk ik. Maar dan ga je het eigenlijk gewoon, ja, erin doen, zoals je dat doet bij een cake. Zo, hoppa, dat zit erin. Volgens mij zitten heel veel van die blauwe bessen nu allemaal onderop. Ik ga toch een heel klein stukje proeven. Zo. En met vegan bakken is dat eigenlijk altijd, vind ik dat gewoon heel leuk om te doen. Want met normaal bakken zit er vaak ei in. En om een of andere reden denk ik altijd dat rauw ei me altijd direct ziek gaat maken. Dus dan proef ik eigenlijk nooit het deeg. Maar bij vegan bakken kan dat wel. Nou, en de rest van die blauwe bessen die gooi ik er eigenlijk altijd een beetje overheen. En dan is het eigenlijk klaar. En nu gaat het in de oven voor 45, 55 minuten ongeveer. En dan kom ik terug met Daan voor de smaaktest. Hoi, we hebben een Daniel.
Elvira. Ik heb gisteren dit bananenbrood gebakken. Keihard. Keihard. Missie mislukt. Maar dat vindt Daniel niet erg. Maar ik vind het niet erg, want als dit hard is, houdt het in dat het helemaal gekarameliseerd is. De suikers. En dat hoor je ook, want het is echt heel erg hard. Maar als je nou even een dag of twee wacht, dan komt er weer vocht uit de lucht terug in die korst. En dan wordt die heel erg chewy. En dat vind ik lekker. Hij houdt van chewy. Ik hou van chewy. Dus wanneer noem ik jou weer Daniel? Daniel. Ik ben Daniel. Daan. Daan. Nou, ik had al een stukje afgesneden eigenlijk. Oeh, lekker. Pak het even. Waarom dan? Goed gekeerd? Als je vroeg net, toen de mics nog uit waren. Hij is wel een beetje chewy. Wat dit nou bananenbrood maakt. Er zit banaan in. Nee, maar... Ja, een brooddeel van het woord. Niet de bananen. Er is niks brood aan. Het is gewoon cake. Ja, lekker zoet. Maar die blauwe bessen moest er wel altijd in. Ja, dat maakt hem een beetje zachtjes. Zoals jullie hebben kunnen zien, is hoe je dit maakt. Ja. Dus bij deze. En als je het ook hebt gemaakt, duimpje het omhoog. Even weten in de comments. Of duimpje als je omhoog. Een ander recept weet voor subscribe. Banaan, brood of cake. Dingen. Ja. Alles wat hij zegt. En dus ook even wat in de comments laten weten. Ja. Oké. Later.